klimaatbuffer geopend. Maxi Tango in Venray. Het is vandaag 29 maart. Dit is het Pelemaasjournaal. De Pielhaas in Venray heeft nu al 5 nieuwe vastelovensliedjes voor het volgend seizoen binnengekregen. Dat meldt de vereniging op haar website. Onder de artiesten die zich nu al hebben ingeschreven bevinden zich onder meer de LVK-finalisten Bjorn Poels en Mieke Jansen en TVK-finalist Seija Moren. In Venray doen net als vorig jaar de eerste 11 liedjes die zich hebben ingeschreven mee aan de finale. Het inschrijfformulier staat op de website. De nummers moeten uiterlijk zaterdag 29 juni 2013 zijn ingeschreven. Het Liedjesfestival 2013 van de Pielhaas vindt plaats op zaterdag 21 september. Gisteren werd door gedeputeerde Patrick van der Broek en Harry Boeschoten, regiodirecteur van Staatsbosbeheer, de klimaatbuffer Ooije-Wansum officieel geopend. Onder grote belangstelling werd uitgelegd waar het gebied precies voor gaat dienen. Vorig jaar april startte Staatsbosbeheer en Dienst Landelijk Gebied de werkzaamheden voor een klimaatbuffer in de Oude Maasarm. De klimaatbuffer is een lange, vrij brede geul die is uitgegraven. Deze geul stroomt in de toekomst bij hoogwater vol. Het project is gestart om in te springen op de veranderingen in het klimaat. Je ziet dat het steeds warmer wordt en dat je ook steeds meer neerslag krijgt in kortere perioden. Dus het gaat steeds meer fluctueren en dan moet je ook water opvangen. En daar kan deze klimaatbuffer een perfecte bijdrage aan leveren. Wat draagt de provincie aan dit project bij? Ja, op zich nog niet eens zo heel erg veel. Het is €50.000. Het is echt Staatsbosbeheer die hier het voortouw in neemt en daar ook een stuk financiering aan geeft. Het ministerie draagt daaraan bij en maakt daarmee ook onderdeel uit van het grote project Ooije-Wansum, waar dan wel €210 miljoen in zit, met een enorme bijdrage van de provincie en ook van het Rijk. Want wat draagt het bij voor het project Ooije-Wansum? Waterveiligheid. Hè? Als de Maas opkomt met hoogwater, dan kan hier gewoon water gebufferd worden. En in die zin draagt het gewoon ook bij aan de veiligheid van de mensen van het gebied. Het gebied is zo ingericht dat er allerlei recreatie- en wandelmogelijkheden ontstaan. Er zullen snel bomen en planten gaan groeien. Het moet echter niet weer helemaal gaan dichtgroeien. Mensen uit de omgeving gaan ervoor zorgen dat dit niet gebeurt. Want daar ben ik ook wel blij om dat agrariërs van hier uit de buurt, die gaan ook het gebied beheren. En dat doen ze ook weer met beesten die het dan kort houden. Dus het is ook weer een hele mooie combinatie van een stukje natuur, toerisme, recreatie en ook weer gewoon een stukje inkomsten voor onze eigen boeren. De werkloosheid in de gemeente Venray is opgelopen naar 8,5%. Volgens het UWV waren in februari 1784 Venraynaren werkeloos. Een jaar geleden stond de teller nog op 1373. De grootste stijging van het aantal WW-uitkeringen was te zien in de horeca. In vergelijking met een jaar geleden is het aantal werklozen in de horeca in Limburg met 39% gestegen. Een verklaring is dat door de onzekere economische tijden de mensen minder snel geld uitgeven. De horeca is een sector bij uitstek die daar veel last van heeft. In de eerste helft van vorig jaar bleef de werkloosheid nog vrij stabiel. Na de zomer nam het aantal werklozen fors toe. Die stijging heeft begin dit jaar doorgezet. Venray ligt met 8,5% nog iets onder het Limburgs gemiddelde van 8,9%. In Limburg staan 44.985 personen als werkzoekend ingeschreven. 30 april is de troonswisseling. Door heel Nederland zijn er al allerlei evenementen bedacht om dit feestelijk te vieren. Een landelijke activiteit is de Maxi Tango. Het is een normale tango eigenlijk. 4 passen gaan we doen. En iedereen kan het meedoen. Als je kan lopen, dan kun je tango dansen. En vanuit waar is dit georganiseerd? Iemand uit Arnhem die heeft dit op poten gezet. En die wil eigenlijk heel Nederland aan het dansen krijgen als eerbetoon aan Maxima. In Venray wordt hier in samenwerking met Anno 54 ook aan meegedaan. Vooraf kunnen liefhebbers uit Venray bij het dans- en partycentrum de dans aangeleerd krijgen. In april en 26 april om 7:30. En dan gaan we hier gezamenlijk de Maxi Tango dansen. Voor wie is het bedoeld om mee te doen? Jong, oud, iedereen kan eraan meedoen. Zowel 2,5-jarigen als iemand van 80 is hier welkom.
Is het niet te moeilijk? Nee, als je kan lopen, dan kan je het doen. Het zijn maar 4 passen, dus iedereen kan meedoen. Op 30 april wordt de dans op de Grote Markt gedaan. Dit gebeurt na de presentatie van het Koningslied om 7:30 's avonds. Als er genoeg mensen in Nederland meedansen, wordt er met de Maxi Tango een record gevestigd. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is er een nieuwe uitzending van Venray van Toen dat in het teken staat van SV Venray. Deze uitzending wordt vanaf 7 uur iedere 2 uur uitgezonden. Zondag kunt u kijken naar het weekoverzicht en het eerstvolgende journaal is op dinsdag. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Het is vannacht bewolkt en de temperatuur kan dalen naar -3 graden. Er is ook kans op wat sneeuw. Ook 's middags is het bewolkt en blijft het overwegend droog. Het wordt circa 6 graden. Met Pasen blijft het droog met temperaturen tot 7 graden. Ik wens u fijne paasdagen en tot dinsdag.